Goed, wij maken dus ook voor de apotheose, want we krijgen het kampioenschap. Hè? Al die hinders die we hier zien, al die toppers. De sfeer werd ik even flink deel zet, my queen. Nou, dat krijgt mijn muziek. Ja, dat weet ik, Henk. Dat binnen ik wend. We zullen eens even zien. Spannend wordt het. Waar word je straks? Waar word je straks? Kampioen bij de oude hinders, de reservekampioen. Kampioen bij de jongere hinders en de reservekampioen. En waar word je aan het eind van de dag de kampioen van de dag? De algemeen kampioen en de reservekampioen. Vleedier wien het Johannes Fjouwer 8 Fjouwer en Hessel Fjouwer 8-0. Ik had het idee dat dat wel eens oorswijzen kan dit dier. Eén ding is wist, de temperatuur die rent nou al op. Het is zover. Guidon, de kampioenskeuring. We gaan beginnen met de oudere hengsten. Iedere hengst heeft zijn fans. En die fans die willen we graag horen. Als ik ze straks ga voorstellen, is het aan u om de jury over de streep te halen. Om uw favoriete hengst kampioen te laten worden. Hier op de keuring. Ja, we hebben het al zijn, hè? Die kampioen nu de andere categorie in 2 onder mij 5 Championship now. die mij hier achter presence aan in de klasse voor de oudere hinders. En nou, daar zitten natuurlijk nogal wat publieksfavorieten tussen, dus daar zit het publiek ik zeker jaren. We gaan denk ik naar een prachtige slotakkoord van deze schitterende dag. Jasper, nou ja, die rond op in. Jasper 3-6-6. Ja, het grote verschil natuurlijk daarin is wel heel nadrukkelijk dat er hier nou aan de hand voorgebracht wordt. Hè? Dus dat zal toch, denk ik, wel wat consequenties hebben kunnen voor zijn presentatie. Want die weer van een mooi subliem. Maar ja, ik ben heel benieuwd wat dit... Maar had je net nog een publieksfavoriet houden, Henk? Ja, steekt er met kop en schouders bovenuit. En zeker, het wordt nog benauwd druk als het relateert aan zijn leeftijd. Die maai al 21 hier. Hè? Ja, en die... Kampioenschap 2016. Oude hengsten, die wordt de reservekampioen. Die wordt de kampioen. We gaan zo dadelijk nog één keer aan die borsten aan hengsten opstellen. De ringmeester, daar dan. Jasper 3-6-6, Beert Fjouwer, Olve aan, Fjouwer 16, Tjalle Fjouwer, Fjouwer 50, Torben Fjouwer 6-6, Reinder Fjouwer 5-2, Stendert Fjouwer, Fjouwer Zoon, Maurits Fjouwer 3 Zoon en Norbert Fjouwer, Fjouwer. Het is een eregalerij van tophinders die je nou binnenstiert.
En daar moet dan als de eerste en de reservekampioen uitkomen in de oudere klasse. Hoe wordt dat krijgt die in Henk? Vooral ik voor de meesten die het nog net jaren zien hebben. Wat krijgen we voorschotelen aan finale? Ja, ik ben even benijd, want dat kan per hier soms samen bij verschillen. Dat wie zelf ik nog wel van vorige edities. Als deze Hinsnik allemaal de kans krijgen om nog een keer in draf op te treden. Daar ben ik wel even nieuwsgierig naar, want dat weet ik nou van nou dit plak ik net. Het ken ik bij ze hebben nou even Roengeensjoerd in stap. Het zou kennen dat ze er een aantal, misschien toch op basis van de klasseringen uit de vorige individuele rubrieken, ja, fysiek je de baan te verlitten. Maar ja, misschien laat ze het toch ik al even dragen. 3, 6, 6. Het liep erop dat ze allemaal even draven lieten. Dat zou ik terecht vinden. Beert 411. Aan 416. Maurits 437. Norbert 444. Standard 447. Reinder 452. Challe 454. En Torben 466. We gaan in stap. We gaan er in de eerste ronde al een aantal uit. Alle heren in stap Hey. en dan wordt er dus inderdaad in die eerste ronde een aantal hinders uithellen. Nou, we kennen dat moment, dan rent als de speaker waarschijnlijk naar de hoeken van de zaal. En dan zei er welke hinders had er blowen mee. Ja. En welke hinders had no als de arena verlitten zullen. Altijd een hele aparte spannend moment. Ja, ja want als dan ik nou weer een keer juist, het ben wel oudere hengsten, maar als voorbeeld nog even weer naar Jasper Sjost. Ja, dat is de oudste van het zeilschip. Dus ik op het punt van, ja, misschien wat dwarsems. Kan je dan misschien zeggen, ja, nou ja, de manenkamp die begint al wat om te vallen als hem nog eens juist hebben. Ja, het rechtje liet het wel een beetje afweten, ja, moet je dan staan hier sterk op straffen. Terwijl Ja. er aan de andere kant hier nog eens een jongen gaat van een mooie rondwaalste. Ja. Die oude wagen die is verrekte dreig. Want ik denk dat het publiek eigenlijk wel dat het erin bloedt. Ja? Alleen nog voor de draf. Ja. Maar is er ruimte voor dat soort sentiment, Henk? Nou, dat hoop ik. Ik vind het eigenlijk, er is wel een protte season. Want ik bewegen tot op hege leeftijd een goede draf. Is toch ook een kwestie van ja, een zekere kwaliteit. En dan maak je er exterieurmatig om mij hier en daar nog wel eens. Maar dat is mijn mening, hè. Hier en daar wat slijtage optreden. We kennen dan de jury oerlid en ik zag dat de speaker deze kant uitkomt. Nou. En dat er dadelijk het antwoord jou op die Ja. vragen die wij stellen. We hebben alle hengsten vandaag al gezien, dames en heren. We doen ze het niet aan om zich nog allemaal een keer in draf te presenteren. We gaan al afscheid nemen van een aantal van deze tophengsten. Met die verstande dat ze natuurlijk het heel erg ver hebben gebracht. Horen tot de top van het KNFPS. Jasper rint vooraan. Ja. Achteraan beginnen. Even halt houden, mensen. Hier is Jasper 366. De deur is open. Gaan we afscheid nemen van Jasper? Nee, dat doen we niet. En dat vindt het publiek mooi, dat vind je zo mooi, vind we eigenlijk al helemaal Weer mooi. Oh, net dan. 411. Jasper mij blowen. Kijk, kunststoer staan. Beert 411 blijft binnen. Beert, ex-aan Grutte kampioen. Mij binnen blowen. Aan 416.
Prachtige behang, stoer zoals hij erbij staat. Maar het doek gaat vallen. Met een geweldig applaus voor aan 416. Trekkers bij de keuring. Als ze er te vol hoe ze dan mij ze eruit. Correct. Maurits 437 staat te popelen om de baan te verlaten. Maar dat mag hij niet, want hij blijft binnen. Bij lovende woorden is een passend afscheid vaak. Norbert 444. Kan hij nu al naar Amerika? Of blijft hij binnen? Nou, wat denkt u? Hij blijft binnen! Fjouwer hinders die het nou al binnenblowen. Ja. Standard 447. Nou, Dick, verwacht je dat die net bent? Ja, dan ben je een meter te ver, want helaas Standard gaat de baan verlaten. Reinder 452. Glans erop, statuur, mooi behang. Maar we gaan afscheid nemen van Reinder. Nou, ja, ik ken je toch wel heel goed, mijn Libje. Maar deze kar van Challe de jury. 454. Nou, met zoveel aanhang, die blijft binnen. Torben 466. Gaat de baan verlaten. 5 hengsten nog over in de kampioenskeuring, dames en heren, bij de oude hengsten. 1 wordt er kampioen, 1 wordt er reservekampioen. Hengsten gaan de baan verlaten, komen 1 voor 1 nog een keer binnen. Ja. In catalogus volgorde. En zo krijgen we dus Norbert Fjouwer, de kampioen van 3 keer op Riegen, behalve verleden dier. Die nou naar Amerika verkocht is. Challe Fjouwer. Jasper Trijs, zij misschien wel de publieksfavoriet. De haast 21 jaar oude Jasper Trijs, zij Beert Fjouwer, Olve, ik een voormalig kampioen. En aan Fjouwer 106. En die 5, die komen alle jaar weer om. En ze leren nog een ronde in de Arena Dwaan. En dat is vooral voor de oude Jasper, denk ik, toch best nog wel een inspanning, Henk. Ja, maar ik vind het een heel teruchte beslissing. Net alleen nog op basis van het feit dat het de publieksfavoriet is. Maar denk ik, steekt het er bovenuit. Maar puur op basis van wat die hier op Tissel heeft, niet Marcel heeft. En dan draf. Jasper 366. Henk zit hier nou zag het njokken met die klappen, die ken ik onder in het publiek steken. Zullen we er eens even goed naar, we kennen het mooi zien, Henk. De voorbrenger hier er wel aan. Die moest door de plantenbakken heen. Ja. Volgende rechts door binnen. Nou, ik vond het toch geweldig. Mensen gaan lekker weer zitten. Niks aan de hand. Oei. Beert, Fjouwer 111, de zwaarde in de Riegen. Nou, dan zitten we zien dat de zoon dat ik van de Heid winnen kan, Joet. Dat is wel eens eerder gebeurd. Even rustig in. Wat een statuur toch. Ik zat er destijds als een koning hier in de piste in Ljouwert in het WTC Expo. Die al kampioen in 2006, hier in Lien, Henk. Het is toch formidabel dat het dan toch samen warm bloeit. Dat is het hoe duurzaamheid. Nou, die rent toch superlien. Oh. Ah, nog fantastisch. Lienig. Werkelijk weer schitterende lust van deze. Next one, please. Can you give me
Spannend mensen, spannend. Maurits, dat is... Nou ja, dan heeft het ik ook niet die ik bewezen het in Tuur, met name voor de CS 2 keer kampioen West. Provincie Friesland, prijs 2 keer woont. Is een sporthinder in optima forma. Dus ik ben benijd dat er hier een rol van budgetting spelen kan in deze ja, toch wel hele kwalitatief sterk bezette finale. En de fields, ik wil de spanning ik in de hal, hè? 7. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, tomorrow. Het verschil is zo verrekte minimaal, hè? Iets minder uitsprutsen, maar we dat ze heel iets minder uitsprutsen. Ja, klopt. Wat een kampioenschap dit jaar. Ja, en dan krijgen we nog een... De knaller eigenlijk. Ja. Ja, maar... Ja, Norbert. Drievoudig kampioen. Je wordt naar Amerika verkocht. En nou zie je dat er in dit laatste optreden hier, want dat wordt het waarschijnlijk. Ja. Had er nog eens een keer een kunstje flikken kan. Ja, en dan moet ik als vakker en als liefhebber ik eerlijk zeggen dat ik het hem ik nog wel gunnen zoeken. Op het hechtepunt de grote doorboer om dan nog een hele goed werk in de Amerikaanse vakkerij te doen. Ik weet nog dat het verleden hier toch eigenlijk wel een beetje als verrassing net bij de eerste 2 siert. Ja. Dus ja. Het toch formidabel zat er een Michel in. Het eigenlijk net een fout maken. Misschien kunnen we dat nog even rondzien, want het is toch wel indrukwekkend wat het hinder zeer leidt. Wat een atleet. Ja, en verleden die ziet er een proton regelmatig in, wordt hij er eigenlijk in de ring van de dag beter en beter. Ja. Maar en dan ook zorgen wat er dan in de finale zeer leidt. Maar ja, door die kennis heeft met name ik van als de coördinatie goed klapt, daar ben ik nog wel weer benijd naar. Ja. Ik vond een sublieme ronde van Norbert. En dan krijgen we nu nog Tjalla, Fjouwer, 4 Fjouwer, dat ik me net vergis. Ja. En ik die. Ach, zie ik nog wel kansrijk in dit geweld. Want daar kan het wel over eens wijzen dat het... Tjalle 4-4. Jongen, wat een prachtige strijd hier. Ja, 2 keer reservekampioen. Ja. De stegen in, duidelijk. Maak het toch even een lietsfoutje in de achterhand met name. Maar springt wel weer direct in het goede ritme. Waarom, hè? Het is vanzelf dat hier een rondje maar wat ze krijgen. Ja. De performance van de dag hield mij, wat liet ze hier nou nog zien? Ja. Het kan ik een optelsom wezen. Hè? Wat de jury van een Arnold jongen het bij de rubrieken. En wat ze hier dan nog een keer zien laten dat het een soort van optelsom wordt. Wie de beste dan wordt. Als het puur op basis gaat van wat je nou zien laten wordt. Ja, dan kan je misschien een oorutslag krijgen. Maar ik vond het wel werkelijk weer van een heel hoog niveau. Het was hij toch heel voorzichtig aan een prognose te wegen. Ik kan me net voorstellen dat de kampioen... Maar even weer wat omtje in 2000, de kampioen van 2002... Je nou nog dat kampioen. nou nog een keer doen. Nee, maar dat ben ik wel een beetje bij die eens. Ik zou het hem wel gunnen, maar ik verwacht het ik net. Ik denk toch dat het gaat in die orencategorie tussen mijn naam en Norbert Beert, die ik heel bijzonder goed vond. En als outsider dan misschien nog
Ja, ach, voor het wurg is. Hè? Want het is hier al heel krap. En dan heb ik meestal gezegd, het maakt het eigenlijk niks uit, want ze zijn allemaal mooi en ze zijn allemaal zwart. Maar, Ik zei het verleden direct al en ik denk dat Norbert er toch weer bij zit. Maar we zullen zien. Ja. Ik zou het hem zou kunnen. Ja. Omdat dit vermoedelijk zijn laatste finale optreden is. Wat zou dat dan mooi was om hier uit de erescherp de piste te verlitten. Een fantastisch afscheid. Ja. Nee, ja. En dan kan de eigenaar nog een keer goelen. Ja, misschien dan de nij-eigenaar. Ja. En de orde. Ja. De jury, shot erbij. Denkt er naar. En dan is het uiteindelijk op tol zetten. Want waar gaat het om? Het gaat om de kampioen en de reservekampioen Ja, in de andere de klassen. Die we vanzelf in de kampioensring weer omsjoggen. Maar die eerste twee plakken, daar gaat het om. Ja. En dat zei de volgorde, dat zei ik al het mede. staan, dames en heren. Deze 5 tophengsten. Ik ga eens even bij mijn buren informeren of ze er al uit zijn. Overigens, ze draaien er niet omheen dit jaar hoor. Ze gaan het in één keer zeggen. Nou, we zijn benieuwd dat dat zo is. Dat hij het in één keer had, de jury het in één keer zei. Norbert, Maurits, Tjalle, Bernd of Jasper? Welke van die 5 komen Aas nog een keer waarom in de absolute finale? Ja, ik zit nog op een triathlon. Norbert, Tjalle en Beert. Nou, de voorzitter stiert al bij Bert de Ruiter, dus de uitslag die wordt nou al... Verleden die weer 1 Norbert, 2 Tjalle. In deze rubriek. Dames en heren, de jury is eruit. De kampioen is bekend. De reservekampioen ook. Dan gaan we eerst wel afscheid nemen van een van deze hengsten. Nee, dat doen we niet. Rijn, we gaan ze opstellen zodat op de AC-lijn en ook in de richting van de AC-lijn worden deze 5 hengsten opgesteld. Kom maar. Dus Harry, als je daar iets voorbij, Rijn, wilt gaan halt houden, dan hebben ze mooi. Kunnen we ze mooi zien vanaf de lounge, kunnen we ze mooi zien vanaf Hier het nou weer mij hoorndruk. de tribune. Nee. Nog net toch? Maar ik denk dat Bouke en Ere bij Ere toekomt, al deze hingsten toch nog even kwart bespreken. Mooi Want achter dat het elkaar. zin is eigenlijk, ik vind ik. Ondanks dat er dan treien tussen zitten die Zo, ja, achter buiten de ze boord dan vallen staan houden. zullen. Homa. Zo, stop maar jongens. Ze Niet te staan dicht hier op. al ja, mooi opsteld op middenterrein. Ja, Dames en heren, kampioenskeuring, oudere hengsten, hoort het al aan de muziek. Het woord aan de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Dankjewel, Bert de Ruiter. We hebben hier natuurlijk 5 kanjes van hengsten staan. En aan ieder paard markeert wel wat. Maar je moet natuurlijk beslissingen nemen. Er moet zeker rasuitstraling zijn, correct in de bouw. En het beenwerk moet correct zijn. Dat is natuurlijk bij deze hengsten, kan het bijna niet anders waren er geen dekhengst. Maar ja, dan zijn er kleine dingen die je doen. En ja, rasuitstraling is ook heel belangrijk. Technisch lopen is natuurlijk ook heel belangrijk. Er zijn paarden bij die hebben een heel mooi voorbeen, kunnen misschien achter net ietsje beter aansluiten. En er zijn paarden bij die dat misschien wel beter doen. En één staat misschien iets beter. Dus dan wou ik maar beginnen met de kampioen. En de kampioen, dat is een hengst met echt heel veel rasuitstraling. En we zijn een rasfokkerij. En de sport is ook heel belangrijk. En deze hengst presteert ook nog goed in de sport. Dus ik denk dat Shell een hele mooie kampioen is. Zo. Simply the best, Sander 4x4. Waar we de kampioen.
De runner-up van Verlinier neemt de titel oer. Dan is het natuurlijk wikken en wegen. Het is natuurlijk altijd een hele moeilijke beslissing. Maar je moet ook naar duurzaamheid kijken. En naar technisch lopen. En als je nou zoveel op die leeftijd nog zo goed kunt lopen. Dan vorig jaar had hij de Eupenprijs. Maar ik vind, en mijn mede-collega's ook, dat hij dat nog een keer verdient, reservekampioen. Jasper, reservekampioen. Hij stiert nou recht op. Stiert op een bank en zit maar te klappen. Het is toch zo, Henk. Ik vind het Een kampioen, een reservekampioen van haast 21 jaar oud. De kampioen van 2002 flikt je toch een fantastisch kunstje of krijgt misschien een geweldige belering voordat het er nog zo goed op stiert. Ja, ik denk dat het een combinatie van die dingen is, Gerrit. Die is heel terug even omschroefd. Kampioen Tjalle 454 reserve. De kampioen is Tjalle. De kampioen uiteindelijk nog wel eens Tjalle. 4-4-4. Vleen die reservekampioen. Dit hier kampioen. De kampioen van Verlinier. Norbert 4-4-4. Die redt het net. Zien plak werd oernam als reservekampioen dit hier terug. Jasper 3-6-6. Haast 21 jaar oud. Een heel bijzonder moment en duidelijk een belering van de jury. Ja, dat maakt het ik weer zo mooi, hè? De onvoorspelbaarheid van zijn uitslag. Ja, geweldig. Komt door mevrouw Wijbergaan-Meijer, Veenwouden. En zag je het Norbert na 3 keer een kampioenschap. Vleen die het kampioenschap bij de oude Hiesten. Dit hier in de finale eruit en zo steekt de oceaan hoor. Het bloot een groot hinder. Ja. Dat doet net al, had er hier dan geen kampioenschap of reservekampioenschap in de maat sleept. Dat doet net al de enorme invloed van die hiestoppenfokkerij. Hier van de stempelhiest, kerstrestig zitten van het stamboek. Nou, de emoties die worden aangehokken, maar wat te groot. Maar zijn vrouw Marieke, die hier dit denk ik, misschien ik net verwachte, maar ik giet er even. We zogen nog even naar Tjalle in de vertraging. Prachtig mooi beeld waarin had ik ja, toch heel mijn naam van achteren uit. Ja, nou krijg ik even net, maar heel sterk ondertreed. En daarmee mogelijk maken dat er voor die ronde zo mooi zijn laten kennen. Ja, prachtig mooi, werkelijk weer. Hulde van de jury, hulde van het bestuur. En ik voor Jasper zien prestatie allemaal. Met name het team wat daarachter staat. Angela Brugging. We gaan de baan En maken. We gaan de eerronde. Harry van Middelaar is dat toch wel een mooie bekroning. En Tjalle maakt het dus voor de tweede keer kans op een kampioenschap of een reservekampioenschap. Ja. Maar dat doet hem natuurlijk haast in mei. Ja. Voor de kampioen Tjalle en de reservekampioen Jasper. Nou, toch wel een verrassing vind ik, Henk. Ja, maar ik vind wel een hele onaangename verrassing. Want de kerst van tevoren wel allerhande filosofieën erop afletten. Nou, moest je eens even zeggen. Pieter Akkema, die wil jij er in uitsturing in uit te schroeven. Nou, mooi herkend dan net. Hij is lekker blij door de zoon. Of misschien nog wel blijder. Nou, moest Jasper nog eens even walsen, heren. Het volk op de banken. Ik en ik nog even staan.